Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland op deze zaterdag. Dit is Zeeland Nu. Een kort overzicht van het nieuws in Zeeland van vandaag. Er komt een onderzoek naar de bouw van kerncentrales in Terneuzen. Dat gaat de minister komende woensdag bekendmaken, maar is inmiddels door verschillende bronnen aan Omroep Zeeland bevestigd. Het is voor het eerst dat Zeeuws-Vlaanderen onderzocht wordt als mogelijke locatie voor nieuwe kerncentrales. De opties voor 2 nieuwe kerncentrales in Borselen of op de Maasvlakte blijven ook bestaan. Uit het onderzoek moet blijken of er überhaupt wel ruimte is voor de bouw van 2 nieuwe kerncentrales in Terneuzen. Borselen blijft wel de voorkeurslocatie van het kabinet. Aanstaande woensdag stuurt de minister een brief naar de Tweede Kamer waaruit meer duidelijk moet worden. Minister Sophie Hermans komt woensdag naar Borselen om een bezoek te brengen en een intentieverklaring te ondertekenen over een rijk regiopakket. Daarin moeten voorwaarden komen waaronder de kerncentrales gerealiseerd kunnen worden. Dit mede naar aanleiding van de voorwaarden die vanuit de gemeente Borselen en de provincie Zeeland zijn gesteld. Zowel regionale als lokale politici in Zeeland willen voorlopig nog niet reageren op dit nieuws. Ze willen de uitspraak van de minister komende woensdag afwachten, zodat ze wat meer duiding hebben over dit onderwerp. Bij Omroep Zeeland stromen de reacties vanuit Zeeuws-Vlaanderen wel binnen. En die lopen uiteen van slecht nieuws voor de regio tot de angst dat het de komende tientallen jaren één grote bouwput gaat worden. Op sociale media kijken mensen al verder en eisen ze bijvoorbeeld een nieuw ziekenhuis als de bouw van de kerncentrales doorgaat in Zeeuws-Vlaanderen. Het besluit over de komst en de locatie van de 2 nieuwe kerncentrales wordt waarschijnlijk halverwege 2025 genomen. Een tuinvogeltelling, een bijentelling, een vlindertelling. We hebben al heel veel tellingen, maar vanaf vandaag is er een nieuwe. Mag u raden wat ze hier aan het tellen zijn? Ja, daar is hij weer. Ja. Ik ben hier al vanaf een uur of 10 bezig. En ik heb om 10:10, 11:20, 11:15 en om 11 uur een zeehond gezien. Dat is leuk, maar geen walvis. En daar draait het vandaag wel om. Wij tellen vandaag walvissen. Ja, en om precies te zijn de bruinvis. We willen een goede inschatting kunnen maken van de populatie in de Oosterschelde. Onder het mom, je moet wel weten wat je kunt beschermen om het te beschermen. En daarnaast voor betrokkenheid. Dus om te laten weten aan Nederland, goh, er zijn bruinvissen in Nederland, walvissen. Heel veel mensen weten dat niet. Dus een stukje bekendheid is ook heel belangrijk. En dus stuurden vrijwilligers op en rond de Oosterschelde en bij Vlissingen vandaag over het water. Zoals Douwe uit Zierikzee. Ik zit zonder verrekijk, ik heb er nu wel een kleintje bij me. Maar het is vaak op het blote oog. Kijk, nu zie ik hem weer, ik zie het zeehondje weer. Als je niet weet waar je naar moet kijken, dan zie je ook niks. Dan zie je alleen maar golven. En nu valt me dat gewoon op, hij zit er nog steeds. En als je nu naar huis gaat zonder een bruinvis te hebben gezien, hoe ga je dan naar huis? Huilend? Nee hoor. Nee, ik heb vandaag gewoon een hele leuke ochtend. Aan het einde van de dag stond de tussenstand op 12 bruinvissen in Zeeland. Stichting Rugvin had op meer gehoopt. De opening van de 26e editie van Film by the Sea stond gisteravond in het teken van de wereldpremière van Een schitterend gebrek. Cast en crew waren aanwezig en de verwachtingen waren hoog gespannen. Misschien zelfs iets te hoog. I heard really good things about this festival, so I'm looking forward to see what's there. Ik verwacht dat iedereen heel enthousiast is en uiteindelijk al zijn kleren uittrekt en dat het gewoon drugs en dat het gewoon helemaal losbarst eigenlijk. Doe jij dan ook mee? Dat is, ja, zeker. Ga ik niet flauw doen. De film is gemaakt door regisseur Michiel van Erp. Een ervaren vakman die na talloze rode lopers nog best zenuwachtig leek. Ik ben ook heel erg nerveus of de mensen de film eigenlijk mooi vinden. Ja, dat klinkt heel stom. De eregast van het festival is Raymond Thierry. Onder meer bekend van zijn rol als Luther in Penosa. Hij ontvangt een oeuvreprijs voor zijn hele carrière. Ik denk dat dat veel betekent uiteindelijk. Uiteindelijk zit je naar te kijken en dan denk je, oké, ik doe toch iets goed, weet je wel. En natuurlijk waren er ook een hoop andere bekende gezichten. Met welk gevoel wilt u de zaal straks verlaten? Met een gevoel dat andermaal de reis naar Vlissingen meer dan waard was geweest. Dat moet vast lukken, toch? Voor mij ook, ja. De kustloop van vanmiddag was een soort one-man show voor Floris Willeboortse. De atleet uit Middelburg loopt hier bij de start van de halve marathon al vooraan en breidt zijn voorsprong daarna alleen maar verder uit. Na 1 uur, 10 minuten en 12 seconden is hij terug in Vrouwenpolder, een parcoursrecord. En dan is de vraag, 4 weken voor de kustmarathon, gaat hij ook daaraan meedoen?
Nee, die staat nog niet op het programma. Ik denk dat ik hem volgend jaar ga lopen en dan wel serieus op me ga voorbereiden. Maar ik heb nu nog de ambitie om mijn PR te verbeteren in Valencia in december. PR is nu 2:16 en ik zou het heel mooi vinden om daar nog een paar minuten vanaf te lopen. Bij de vrouwen maakt Marijke de Visser uit Aagtenkerke haar favoriete rol waar. Zij komt aan in een tijd van 1 uur, 26 minuten en 53 seconden. Ik wilde toch wel heel graag winnen, maar ik had al wel van tevoren het gevoel van het wordt heel taai. Het is hartstikke warm, het is niet meer weer. Het strand is toch ook wel pittig. Dus het moest van ver komen, laten we het daarop houden. De dag begon vrij mistig. Dat zorgde voor prachtige plaatjes van een nevelige zonsopkomst. Maar dat was maar van korte duur, want de mist maakte al vrij snel ruimte voor de zon. Rond de middag kwam er wat meer bewolking, maar het bleef een heerlijke zomerse dag met temperaturen rond de 25 graden en een zachte oostenwind. Vanavond en vannacht zal het gaan afkoelen, met maximumtemperaturen tussen de 18 à 19 graden. De bewolking zal in de loop van de avond vanuit het zuidwesten verder toenemen en dan kunnen we te maken krijgen met lokaal hevige neerslag, onweersbuien en krachtige windstoten. Morgen wordt het wat koeler, met temperaturen rond de 20 à 21 graden. Het zal voornamelijk bewolkt zijn, maar overdag blijft het droog met af en toe zon. Er staat een matige zuidwestenwind. In de loop van de avond kunnen er opnieuw enkele regen- en onweersbuien ontstaan. Dan het weer voor begin volgende week. We zien afwisselend weer met temperaturen die nog verder dalen. Op woensdag gaat die zelfs richting de 16 graden. Ook krijgen we te maken met veel regen en wind, wat duidelijk de overgang naar herfstweer inluidt. Tot zover. Straks Zeeland de Week. Een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Dus heel graag tot zometeen.